Uniek. Wat is er? Dat best krijgt rieden, hè? Geertje het krijgt op dat rieden. Ja. Huh? Wat is dat? Piepermunt. Pepermunt. Pepermuntjes. Tjerkebeeks. Tjerkebeeks. We hier een kijkersvraag. Zal we... Ja, en bij Uniek. Net een bal. Hop. Zo, nog een vlog. Zinnenbrief. Hè, niet letter. We hier een kijkersvraag. Wat hier ik pepermuntjes lussen. Nou, dan gaan we testen. Het was zo. Oh, het was zo. Dit is midden iets zachter. Dit zijn de zachtere. Willemintjes. En dit binnen iets harder. Dat ben binnen rolls. King. King. En wist je wel dat de King fabriekje naast de doorstiert? Snits. Snits, die snits. Awesome. Hoe wordt het hier? Kom net zo vaak in het kerken. King. Ik draai hem om. Dat is handig. Dit is de king van de queen. King. Zeg over dat stipje. Wacht, ik was beter. King voor de queen. King. Mooi nagezet. Ja. Helemaal nog niet. Oh, wacht. Uniek met eerst zijn plassen. Ja, op privacy. Even een momentje. Ja, ben je klaar? Ja? Ja, ze is er klaar voor. Jou stoot het? Ja, dus zou ik zien ook wat ze eerst kiest. Dus de Wilhelmina. Die is iets groter. Wat is überhaupt belegd? Nee. Ze wel bigs. We zijn het rieden, dat was een bigs. Ze wel pellets. Oh no. Oh. Veel. Uniek, dan is toch wat alles? Ja, je wordt net. Nee. Nou, oorhinder. En als die in de voerbak doos dan? Gooi ze hem daarin. Denkt ze, hé, hey, lekker, bigs. Uniek, wat best wel zinnig. Wat is dat in het Engels, zinnig? Zinnig, wat is dat in het Nederlands? Kieskeurig. Kieskeurig. Nee, Uniek wel echt bigs. Zij had rieden en dan was het bigs. En Senna, daar is toch weer mensen. Dit is wel lekker, dit is het moeilijk. Oh, mijn vinger ervoor, sorry. Nee. Echt het? Niet te leuk, maar. Nee, een oren probeer je. Rechtje. Goed. Oh. Daar loopt hij. Try. Hinders vinden pepermuntjes toch altijd lekker? Pepermuntjes. Sorry, mijn Fries is ik net altijd. Altijd best. Rijntje. Van paken, dan weer dat zoekergrondjes. Ja, van mijn paken kreeg ik altijd pepermuntjes. Je zit vrij hoor. Rijntje dan. Ja? Ja?
Ja, Rijntje vindt het lekker. He. Moest ik dan kijken bij jou dat wie wil hebben doen? Ging dus ik lekker. Ja. Goed zo, Rijntje. Welke? Oh, Sjerkje wil heel graag. Net bij Sanne in de buurt komen, zei ze. Uh-oh. Iets hem op? Je liet hem vallen. Nou, die vinden we straks wel. Vind je het net lekker? Hij vindt de baby dan. Nou, ken wel. We halen hem er haast wel uit. Hey Sanne. Pierkje? Eerst je vindt lekker. Ja. Oh wel. Senna wacht tot er wat uitvalt. Oh wat scherp. Bleh. Wil ze doorzwaar doen? Smaak? Fris. Menthol-gras. Next. Nog niet. Sally. Sally heb ik krijgt op rieden. Best machine. Ja, ze had het hoofd dan nog in het. Oeh. Wow, wat eng. Nee. Sally wat last bigs. Het roept aan het scherp doen. Weet dat net? Nee. Oh, Rijntje wil nog een. Ja, Straks. dit zit niet in. Ik heb het woord omschreven. Dit is Genie. Genie is van de morgen terug Pietie. En een likje in. Wah. Nou, Gea wel. Voor de buurvrouw. Die staat al te stampen. Gea had honger. Ze zoeken het ervoor. Nou, vies het helemaal lekker. Dat is te scherp. Nee.